Hij hier altijd muziek in de holle en als er een thema hier dat hij dacht, oh dat mag ik opschrijven, dan hier wat krijg ik bij de hand hier, daar schreeuwde dat op in cijfernootjes. En hier bijvoorbeeld een sigaretwask op de achterkant schreeuwde ik al een thema op en later werkte dat uit. Net aan de piano, maar hij kon dat al die jaren. Hij kon, mijn hele orkest kon er hem in de holle verbeelden hoe dat klinken moest. In de tijd van zijn leven werd hij bekend, dat denk ik. En toen was ik redelijk geregeld wat muziek van hem uitviert. Hij was echt net een man die zijn muziek nou zou promoten. Hij was min of meer bescheiden. Als het spelen was, vond hij het prachtig. Maar hij schreeuwde net om het uitvier te krijgen, maar gewoon omdat er die drang hier om te componeren. 1, 2, 3. Wij speelden zandrieten hier. Ik was Santje, toen we elkaar kennengelernd hebben. Mijn zuster had na de oorlog in Ljouw het West om aan te sterken. Er kwamen al je banden uit Oostenrijk en Duitsland. Mijn man werd toevallig in de kost bij die mensen waar mijn zuster kwam. En op een gegeven moment toen hielden het zozeer vakantieplannen en toen dacht ik wil daar wel eens een keer zijn. En toen is ze bij ons uit van huis geweest. Die vonk die sloeg heel gauw, ja. Ja, nou, dat is hem. Wij zijn druk bezig met een mars die is geschreven speciaal voor het toenmalig 75 jaar bestaan van Concordia. Er zitten hele onverwachte dingen in. Dat is eigenlijk wel heel leuk. Het zijn eigenlijk muzikale grappen die gemaakt zijn, maar je moet er wel even aan wennen aan die grappen. Hij maakte van alles. Dat is van lieden tot kamermuziek, orkestwerken. En hij had ook een opera geschreven, De Jonkerboer. Dat wij hier vroeger een smederij in Orenboorn. En dan kwam er dus uit Squalawai, omstreeks november, december. En dan gingen we bij ons huid even aan, we hier dan van die baan. En dan gingen we zo'n elektrische samenmachine en dan bleef van het ijzerswielsel, van Saaksel bleef er aan de oor. En dan zei ik moest eigenlijk even een heel aanmerken vol huis houden. En dan hier van die raaltjes, van die wc-raaltjes. En dan maken we er dan dus, dat iedere jaar wat er een beetje wat games wordt in, dacht ik. En dan kregen we begaald zuurwerk. En dan bracht er altijd even een stekker wat voor u. En mijn oude jongen mochten we daar dan aansteken. Ja, wel dat hij ontzettend fris kwam. En dan hier altijd op de achterkant van het boord. Als we dan, nou ja, zeg maar, ik moet naar de wc. Maar dan moest ik, zeg ik, master, maar ik even niet afteren. Nou, dan mochten wij in de klasse verbeteren. Van als het fout weer. En dan kreeg je een streepje op boord en wie dan, nou ja, houdt hij dat dan bij en dan kreeg je een liedje aardigheidje. 5 maatjes plus 3 achtste nootjes voor. Op maat. 1, 2, ja. Mijn man zijn muziek is, over het algemeen vindt men het moeilijk om te spelen. Maar hij had voor het Blaasterkorps dus speciaal voor haar die muziek schreeuwen, die marsen. En die binnen iets minder moeilijk, maar toch nog pittig. Maar hij had ze zo schreeuwen dat het wel te spelen wezen had. En ik denk dat ze dat ook wel voor aan krijgen.